Nou, Monique. Ja. Wat zie je er prachtig uit. De wilde beesten. Kom uit je zwembad. Rest op bouwen. En nou ja, qua beweging zijn we ook een beetje natuurlijk. Welkom beste kijkers. Vandaag zijn we te gast bij Hoeve, het Lammeke in Landswaarde. Bij mij zit er iemand aan mijn tafel, een bijzondere gasten. Niet zomaar één, maar een bekende van Omroep ZVL. Altijd druk in de weer, passie voor haar vak, geboren onder de rook van Amsterdam en neergestreken in het Zeeuwse landje. Wie zit er bij mij hier aan tafel? Ja, Hendrien van Walbeek. Dankjewel Nicole voor deze mooie introductie. Hendrine, stel je voor de kijkers, wie is Hendrine? Daar ben ik wel ontzettend nieuwsgierig naar. Ja, dat vind ik altijd heel lastig om mezelf natuurlijk voor te stellen. Maar ja, goed, dat is een beetje iets wat Nederlands, zeg maar. Ik ben Hendrien. Ik ben inderdaad geboren onder de rook van Amsterdam. Ruim 25 jaar geleden naar het Zeeuwse land afgezakt. En inmiddels daar nog steeds. Dus heel erg leuk. Ik heb ook natuurlijk wel in loondienst gewerkt, zeg maar. En uiteindelijk ben ik natuurlijk nu zelfstandig ondernemer in iets wat social media en marketing heet. En ik ben eigenlijk ook bekende van Omroep ZVL. Maar ja, ik zit ook wel eens op jouw plaats natuurlijk. We draaien gewoon de rol nevenaan vandaag, hè? Ik vind dat dan ook wel weer even spannend, zeg maar, om dat om te draaien. Dat is een keer wat anders, hè? Zeker wat anders. Maar je bent ooit begonnen met Scheldemond. Ja. Wanneer? Ja, daar heeft gisteren ook al iemand gevraagd. Ik denk dat dat al 4 jaar geleden is. 4 jaar? Ja, ik denk dat dat al 4 jaar geleden is. Ik denk dat het langer is. Denk jij dat het langer is? Ja. Het zou zomaar kunnen. Ik twijfel namelijk. En ik zit er 6 jaar bij, dus jij zat voor mij. Ja, dan zit ik zeker voor jou. Oei, is dat zo lang? Het is al, ja, we worden inmiddels al een beetje de tijd gaat wijzer. hard. Ik ben begonnen inderdaad toen nog bij RTV Scheldemond. Wat natuurlijk nu uiteindelijk met heel Zeeuws-Vlaanderen natuurlijk Omroep ZVL geworden is. En ik was bij een van de toenmalige presentator van het programma van RTV Geldermondig heette dat toen nog. En dat was Jan Rubbens. En daar was ik een keer voor een andere vraag bij hem op bezoek. En ik zit daar op de bank, leuk gesprek. En hij zegt tegen mij, joh, moet luisteren, dat vind ik ook wel wat voor jou, dat jij die presentatie gaat overnemen. Ja, toen was eigenlijk mijn eerste reactie, nee, dat ga ik niet doen. Nee, ik ga niet op tv. Nee, dat ga ik niet doen. En eigenlijk was ik nog een minuut, 1,5 minuut verder. En toen dacht ik, nou ja, weet je, ik heb het eigenlijk nog nooit gedaan. Wie weet kan ik het wel. En toen is Jan daarna ziek geworden. En toen werd ik natuurlijk in één keer voor de leeuwen gegooid. Want ja, toen moest er natuurlijk wat opgevangen worden. En ja, dat vond ik eigenlijk wel zo leuk dat ik ben blijven hangen. En inderdaad blijkbaar dus al zo lang. Hartstikke mooi. Maar je hebt nog een taak erbij gekregen. Ik heb er inmiddels nog een taak bij gekregen. Omroep ZVL is natuurlijk gevormd uit 3 omroepen die we natuurlijk hadden in Zeeuws-Vlaanderen. We moesten natuurlijk 1 omroep worden. Ik vond het programma Geldermondig en daarna nu aan tafel bij, zeg maar, vind ik heel leuk om te doen als vrijwilliger. Vind ik helemaal fantastisch. Je kan mensen interviewen, mensen spreken, dingen horen over andere mensen. Dat vind ik echt geweldig en heel leuk om dat in beeld te kunnen brengen. Langzaamaan ben ik zo hier en daar ook eens een keer een beetje een reportagetje gaan maken, zeg maar, een beetje voorzichtig daaraan geproefd. En dat heeft geresulteerd in het feit dat ik nu een onderdeeltje ben van de redactie. En hoe vind je dat nou zelf? Want dat lijkt me heel ander werk. Ja en nee. Hoe langer je bij Omroep ZVL zit, het is natuurlijk een omroep met heel veel facetten. We moeten natuurlijk straks als volwaardige streekomroep moeten we natuurlijk een redactie hebben die natuurlijk elke dag nieuws brengt. Dat is natuurlijk de vraag vanuit allerlei wetten, regels die er natuurlijk zijn. Daar ga ik niemand mee vermoeien. Maar aan tafel bij, het presenteren van het programma, presentatietechnieken, dat soort dingen meer. Reportage vraagt weer andere dingen van je. En radio maken, dat doen we natuurlijk ook. Nu ben ik geen radiomaker, maar dat vraagt weer andere eigenschappen van je. En wat ik nu kan je daar iets van vertellen, welke eigenschappen?
Nou ja, weet je, radio is natuurlijk vooral luisteren. Kijk, bij tv kunnen mensen nog dingen zien. Dat is helemaal prachtig en dan kun je soms ook nog wel wat anders eroverheen plakken om als het niet helemaal goed gegaan is. Kijk, bij radio, als het fout gaat, gaat het fout. Hè, als de stroom uitvalt of als de techniek niet werkt of als er geen verbinding is met het internet, dan heb je natuurlijk een technisch probleempje. Ja, dat moet je oplossen. En dat doen de heren en dames die doen dat hartstikke fantastisch. Maar het geeft je wel... Ik vind dat het je de gelegenheid geeft om andere eigenschappen te leren of eigenschappen die je misschien al een klein beetje hebt, verder uit te bouwen op een heel breed vlak. En de redactie is natuurlijk een journalistiek vlak. En op tv is het natuurlijk een stuk presentatietechnieken. Op de radio heb je een ander soort presentatietechniek. Dat maakt het nou juist zo leuk. Ik vind dat heel erg boeiend. Ja, hartstikke mooi. Welke soort verhalen triggert jou of wat doe jij het liefst? Want ik neem aan dat jij ook wel hebt van god, daar zou ik wat bij willen zijn. Ja, er is heel veel wat mij boeit. Ik ben natuurlijk nogal breed georiënteerd. Ik vind best veel dingen leuk. En dan moet je jezelf ook wel een beetje in temperen dat je ook niet alles kan. Er zijn natuurlijk in Zeeuws-Vlaanderen hele mooie mensen die hele mooie dingen te vertellen hebben, die hele mooie dingen te hebben te laten zien. Ik bedoel, dit is hier ook weer één van waar we nu zitten. Prachtig mooie locatie. Er zitten mooie verhalen achter. En waar het mij om gaat is het verhaal van iemand te vertellen. Door middel van of tv, of door middel van een artikel op de website. Of inderdaad richting de radio te sturen, zodat de radio daar ook nog het een en ander verder kan uitdiepen. Sommige onderwerpen lenen zich soms wat beter voor de radio, omdat je daar een goede discussie kunt voeren. Ja. Ik vind het allerleukste om het verhaal erachter te vinden. Dat vind ik het allerfijnste. En eigenlijk dieper op de materie ingaan. Ja, maar ook gewoon de beweegredenen van de mensen erachter. Want we hebben gewoon hele leuke mensen. We zijn natuurlijk dichtbij en betrokken en dat is wat mij ook aanspreekt. Het dichtbij en betrokken zijn bij mensen. Zeeuws-Vlaanderen bestaat voor een heel groot gedeelte, een stukje uit water natuurlijk en een beetje land. Maar er wonen ook gewoon mensen. En die mensen hebben wat mij betreft allemaal een verhaal te vertellen. Ja. Ik wil niet zeggen dat ze die willen vertellen, maar ik vind het wel heel leuk om dat in beeld te brengen. Hi, ik ben Rens Schuit van Omroep ZVL. Als verslaggever kom je door heel Zeeuws-Vlaanderen. Ja, een supermooie baan natuurlijk. En denk je, dat is ook iets voor mij, want ben je nieuwsgierig? Heb je een hart voor Zeeuws-Vlaanderen en stap jij heel makkelijk op mensen af? Dan is dit jouw kans om te solliciteren. Ga naar vacature@omroepzvl.nl en stuur waarom jij geschikt bent voor deze baan. En ook vrijwilligers hebben we nodig, want we hebben heel veel hulp nodig bij allerlei programma's die we maken. Voor bijvoorbeeld televisie, radio, noem het maar op. Dus heb je zin om vrijwilliger te zijn, stuur dan ook vooral een mailtje. En wellicht zien we elkaar binnenkort op de redactie. Als je nu terug over je schouder kijkt en je denkt nu waar je nu staat, in de journalistiek, noem maar op, heb je dan nooit het gevoel gehad, had ik dat vroeger maar gedaan? Dan zat ik in Hilversum, of niet? Nou, ik ga je zeggen, ik heb natuurlijk op een gegeven moment op de middelbare school natuurlijk een keuze moeten maken voor mijn vervolgvak. En ik heb heel lang gezegd, ik word kleuterjuf. Totdat ik op HAVO 4 zat, dat is natuurlijk een hele andere richting. En toen dacht ik, nee, dat wordt hem niet. Dat gaat hem niet worden, maar wat dan wel? En ik had een zodanig vakkenpakket dat ik natuurlijk ook niet alle kanten meer op kon. Want wiskunde was niet mijn ding en natuurkunde eigenlijk ook niet. Dat ambieerde ik niet. Dus toen ben ik inderdaad naar de vervolgopleiding gaan kijken. En toen ben ik eigenlijk naar HEO Communicatie gaan kijken. HEO International Business. En ik ben ook bij de School voor Journalistiek in Utrecht geweest. En toen moest ik die afweging natuurlijk maken. En waar komt het dan eigenlijk op neer? Het is niet dat je het journalistieke stuk niet leuk vindt, maar meer dat de beleving die je tijdens zo'n open dag krijgt, voor jou natuurlijk een goed gevoel moet geven, waarvoor je zegt, ja, dat ga ik doen. En dat was het toen niet. Het moment was er niet. En toch heb ik van toen tot aan nu
zo af en toe hier en daar wel eens wat journalistieke dingen gedaan. Het is niet dat je zegt van, goh, ik heb voor een krant gewerkt er nog even bij. Of ik heb een column gehad in een of andere magazine of zo. Maar ik heb inderdaad wel hier en daar wat dingen daarvoor gedaan. Dus het sluimerde altijd wel een beetje. Het leefde hoe met jou mee. Het leeft, het is inderdaad met me meegesult. Ja. En dat je dan nu toch ook als vrijwilliger nog steeds aan de gang bent, maar ook natuurlijk op de redactie begonnen ben. Ja, dat vind ik alleen maar leuk. Het is net of er dan alles wat je... dat klinkt misschien een beetje lullig en een beetje oud voor alles van vroeger. Het is blijkbaar ergens goed voor. Het komt nu wel van pas. Ja. Je hebt zo'n boeiend verhaal door de trekkers waar je meegemaakt hebt en de loop der jaren. Je hebt natuurlijk ook heel veel bagage meegekregen. Want er zijn vast zeker kijkers naar ons te kijken die zeggen, maar dat wil ik ook. Heb je daar nog tips voor? Nou, als je inderdaad dit leuk vindt, als je op een manier denkt, goh, ik zou daar een bijdrage in willen leveren, gewoon een mailtje naar Omroep ZVL sturen om er eens over te komen praten. Dan kunnen we natuurlijk altijd gaan kijken van, goh, wie ben je, wat wil je graag, hoe gaan we dat vormgeven, kunnen we dat vormgeven? Dat zijn natuurlijk heel veel mogelijkheden voor. En er zijn mensen die denken, goh, weet je, misschien wil ik wel radio maken. Nou ja, laat het weten, graag. En wil je tv maken, laat het weten, graag. Ja. Redactie, ja, graag. We kunnen altijd mensen gebruiken. Wij kunnen altijd. Weet je, we zijn natuurlijk een omroep die nu we zijn ons opnieuw aan het opbouwen. En dat moet ook. Dat is helemaal niet erg, want groei is vooruitgang. En dat moet ook. De tijd verandert, de vraag van de kijkers verandert, van de luisteraars verandert, de lezers. En we kunnen altijd natuurlijk verversing gebruiken. En een ander die kijkt er op een andere manier tegenaan, waar we met z'n allen weer van kunnen leren. Of je nu vrijwilliger bent, of dat je op een andere manier een bijdrage levert. Ja, leuk. Ja. Ja, en natuurlijk oude kaas en jonge kaas. En dan is het ook wat je tijd om een stukje jonge kaas aan tafel te krijgen. Inderdaad, die jonge kaas mag ook gewoon hier naar binnen en ook gewoon aan tafel zitten. En ook die hebben een verhaal. En dat zijn van die dingen, ja, weet je, het zijn van vrijwilliger kost natuurlijk wel een beetje tijd. Maar wat je ervoor terugkrijgt, en dat heb ik altijd zo heb ik het altijd in het oog gehad. Als je vrijwilliger bent, krijg je ook de kans om op een andere plek eigenschappen te ontwikkelen. Die je misschien wel later nog nodig hebt, of die je leuk vindt, of die je extra wil hebben, of wat dan ook. Dus kijk daar dan ook vooral naar. Wat voor eigenschappen kun je nog ontwikkelen? Wat wil je nog ontwikkelen? Zodat je daar later profijt van hebt. Ja. En je bent nooit te oud om te leren. Nee, dat weten wij ook. Ik wil nog één dingetje van jou weten. Welke onvergetelijke ontmoeting is bij jou bijgebleven tijdens jouw carrière bij Omroep ZVL? Ik denk dat degene die mij het meeste bijgebleven is eigenlijk de allereerste keer dat ik op jouw plaats moest gaan zitten. Ik een gast uit het boekje van Jan had gekregen, zeg maar. Die heb ik gebeld, daar heb ik een volgesprek mee gehad. En dat was een meneer die gaf trainingen in Nederland en België over communiceren met elkaar. Dus Nederlands-Belgische teams, zeg maar. Nederland en België. Er zit een klein beetje verschil tussen, we communiceren net iets anders. Ja. En dat gaat in een bedrijf wel eens een keer mis. En die man die kon dat zo fantastisch leuk vertellen. Ja, dat is me altijd bijgebleven. En wat dacht je dan van onze whiskyproeverij? Die ook, jazeker. Dat gaan we dus nooit meer vergeten. Die vergeten we nooit. Dat was er ook zo een. En als je er goed voor gaat zitten, komen er nog wel andere naar boven. We hebben natuurlijk ook de visagist gehad. Robert. Dus, weet je, er zijn zoveel leuk. Het een en het ander, het is allemaal zo verschillend, maar ook weer zo verschrikkelijk leuk. Dat maakt het allemaal zo mooi. Nou, Hendrine, ik vind het heel boeiend dat je bij mij nu eens aan tafel wou zitten en dan we de rollen even omdraaien. Ja. Ik wil je ook zeker bedanken voor jouw mooie gesprek en een mooi verhaal. En ik hoop zeker dat ik de kijkers thuis heb geïnspireerd door ons boeiend gesprek. En ik wens jullie tot de volgende keer en een fijne dag.